het CDA onderdeel uitmaakt van de nieuwe coalitie? En wie voelt zich nog veilig bij de VVD en D66... nu de pikante en ronduit schokkende notities van de verkenningsgesprekken op straat liggen? Martijn van Helvert, u bent nog net op de valreep in het CDA-Kamerlid. Wat is er gisteren bij het CDA gebeurd toen dit naar buiten kwam? Ja, dat weet ik dus niet, want ik zit niet meer bij de nieuwe fractie. Dus u heeft toch nog wel contact met mensen of heeft u er met niemand over gesproken? Niet vanuit de fractie in ieder geval. Dus dat kan ik niet zeggen. Want ik kan eigenlijk alleen de tv-beelden becommentariëren die ik zie. En dat is dat ik het wel een hele vreemde gang van zaken vind. En ik snap ook niet waarom dit in een verkennend gesprek dat zoiets een opening is. Als je dus zegt op basis van inhoud willen wij gaan samenwerken. Maar dan ga je wel alvast namen noemen die niet mee mogen doen of naar elders moeten verplaatsen. Dat vind ik heel raar. Ja, want dan gaat het natuurlijk over Omtzigt, waarvan bij stond functie elders. Is het überhaupt aan verkenners om dat soort dingen ook te bespreken? Nou, als ik me goed herinner, hebben de verkenners zelf bij het begin van hun taak gezegd dat ze, laten we zeggen, een algemene taakopvatting hadden. En inderdaad iets van inhoud en zo. Maar ja, kijk, normaliter weten we helemaal niet wat ze dan feitelijk doen. Ze kunnen van alles beweren, want ze zijn er niet bij. De hele formatie, inclusief de verkenning, is één grote zwarte doos. Het is een black box. De grote zwarte doos van de Nederlandse regering, als het ware. Want ja, de formatie is een regeerperiode. En dus we weten het niet. Het is heel goed denkbaar dat het vaker gebeurt dat, laten we zeggen, het hele personeelsbeleid van het nieuwe kabinet wordt doorgenomen. Maar in dit geval gebeurt dat niet alleen met Omtzigt. Het gebeurt natuurlijk ook met Hoekstra, de leider van het CDA notabene. Mm-hmm. Met het idee, het gaat A, over zijn onderhandelingstactiek, wat het mogen zijn, kunnen we het over hebben. En ten tweede, over welke baan hij zou ambiëren in het nieuwe kabinet. Ja, het ging vol over het CDA. Even over die onderhandelingstactiek. Is het moeilijk om met Hoekstra te onderhandelen? Ik denk dat hij een stevige onderhandelaar is. Ja. Hij zorgt ook sowieso ook voor de staatskas van Nederland, ook binnen Europa. En daar hebben we gezien dat hij het wel hard wil spelen. En ik denk dat het soms ook heel erg goed is. Ja, denkt u dat het schadelijk is voor uw partij dat er nu specifiek ook over CDA dit soort dingen naar buiten zijn gekomen over die gesprekken? Nou ja, ik denk dat het CDA zelf ook genoeg nog dingen recht te zetten heeft na de verkiezingen. Dus waar het hier om gaat is dat die onderhandelingen van groot belang zijn voor Nederland. En de twee grootste partijen die hebben het initiatief genomen om te starten. En ik denk dat het gewoon een hele slechte start is. Ja, het gaat dus over de afgezanten in feite van de twee grootste partijen. Mm-hmm. De verkenners zijn in feite de missionarissen van Kaag en van Rutte. En je ziet hier, en dat is het meest ontluisterende, hoe die twee partijen praten over de derde partij die ze er graag of minder graag bij willen hebben. Ja, maar dat is iets wat we hadden kunnen verwachten. Of vind jij dit in die zin schokkend? Het is ook transparant, kun je zeggen. Ja, krijgen nu wel een inkijk. Ja, het is natuurlijk heel knullig en onhandig. Maar zeker. En dus alles wat er fout gaat bij de formatie, dat is voor de burger niet slecht in die zin dat we daardoor eens een beetje achterkomen hoe we eigenlijk worden bestuurd. Ja. Dat hebben we 4 jaar geleden gezien met de dividendbelasting. Bleek achteraf dat tijdens de formatie dus 7 maanden lang een zwarte doos, maar dat Shell en Unilever in en uitliepen om de dividendbelasting afgeschaft te krijgen. Ja. Nou, en dus in die zin is het voor de transparantie, voor de democratie niet zo slecht wat er gebeurd is gisteren. Ja. Maar het is wel ontluisterend is het woord dat veel gebeurt. Ja, ik ben zelf een keer verkenner en later ook onderhandelaar geweest, maar weliswaar op provinciaal niveau. Maar daar zaten we ook met partijen waar ook echt nog wel onmin was over lukt alles wel. Maar dan ga je eerst kijken, wat bindt ons nou op inhoud? Nou, en dan probeer je daar te zeggen, oh ja, dit zou mooi zijn als we dit voor elkaar kunnen krijgen. En daarna ga je volgens mij pas poppetjes invullen of wegsturen. Maar daar begin je toch niet mee? Dat vind ik heel opmerkelijk. Tenzij de poppetjes een centrale rol spelen. En dat is misschien wel een beetje het geval. Ja, want als we het over Omtzigt hebben, er wordt natuurlijk ook gezegd dat er vanuit het CDA een fluistercampagne is gevoerd. Dus om hem af te schilderen als labiel en niet helemaal goed bij zijn hoofd. Wat weet u daarvan? Nou, ik vind het echt heel vreemd, want ik ken Pieter heel goed. Ik denk dat ik van Pieter het meest heb geleerd dan van alle andere Kamerleden. Echt het meest van Pieter. Maar wie zit hier achter? Wie doet dit? Is het de partij? Je moet je afvragen, wie heeft er baat bij dat het CDA uit elkaar wordt gedreven? Dat is, als het één partij niet is, is het CDA zelf in ieder geval. Ja, maar dat komt toch niet van buiten het CDA?
Nou ja, dat vraag ik me eigenlijk wel af. Dat begin ik zo langzaam af te vragen. Want als je nou ziet hoe iedereen ook duidelijk zegt, dit willen wij gewoon niet. Wij steunen Pieter. Wij vinden het verschrikkelijk dat deze man die keihard gewerkt heeft voor de rechtsstaat. Ja, maar de eenheid bij het CDA is er natuurlijk nu niet. Als het gaat zeker ook over Pieter Omtzigt. Er zijn toch nee, zeker nou, en toch valt het wel mee. Want u zegt dat nou steeds. En hoe vaker mensen zeggen die, tegen mij ook, die eenheid is er niet. Dat is niet zo. Kijk, natuurlijk zijn er verschillende stromingen binnen het CDA. Al sinds de oprichting zijn er verschillende stromingen binnen het CDA. Maar binnen het CDA kijken wij altijd naar wat bindt ons nou echt. Wat zijn nou die, en dat zijn waarden en normen. Hoe gaan we met elkaar om? Zorgen dat een gezin in staat is om kinderen op te voeden. Dat is wat ons bindt. Nou kijk, en als je dan verschillende mensen hebt in zijn partij. Ja, natuurlijk. Die vindt die persoon in de partij heel sterk. Die vindt die. En dat mag ook. Maar dat wil niet zeggen dat je als partij uit elkaar valt. Omdat de een achter die zijn achter. Ik denk dat het allebei waar is. In die zin, ik ga het niet saai maken. Maar ik ben wel compleet. Ik denk dat er zijn allerlei stromingen en tegenstellingen geweest de afgelopen jaren. En dat speelde zich namelijk af rond het lijsttrekkerschap vorig jaar. En nog eens een keer in de volgende fase. Nou, die tegenstellingen, dat gedoe binnen het CDA is er gewoon. En dat is niet weg. Dat neemt niet weg dat er ook partijen zijn. En zeker in de aanloop naar de verkiezingen was dat het geval. Die er belang bij hebben om eens een keer wat te laten lekken over wat er mis is. Mm-hmm. Want in die tijd zijn het gewoon concurrenten. Dat geldt bijvoorbeeld ook voor de CDA. Voor de VVD. Dus de VVD wil heel graag CDA in het volgende kabinet er weer bij. Maar het zijn ook vijvers. Ze vissen uit dezelfde vijver. Als de VVD groot wordt, gaat het ten koste van het CDA. Maar er mag wel ook discussie zijn binnen een partij. Hè? En kijk, je moet een discussie binnen een partij niet afschilderen als dat mensen elkaar niet mogen. Uiteindelijk zijn we allemaal van diezelfde club. En wij vinden elkaar allemaal goed. Ik hou van Wopke, ik hou van Pieter en ik hou van Mona. En we hebben ook verschillen van mening. Maar wij zijn blij dat het in onze partij wel mag. Want er zijn ook partijen waar één iemand zegt, dit is de lijn. En er mag vanaf nu niet meer over gediscussieerd worden. Nou, er is nog genoeg te bespreken. Dat gaan we zo ook doen. We zijn er nog tot 10:00. We gaan nu eerst naar het NOS Journaal met Jeroen Tjepkema.